Het is heel schoon weer in het aardsparadies en Adam en Eva die liggen in de koele schaai onder de kierenboom in het gras. En zit Eva nog een tijd en, zit ze zo tegen haar Adam. Zeg het eens, hoe zit dat nou? Ja, wat? Vroeg Adam, zo zonder zijn ogen open te doen. Was het nou weer? Zeg, had jij nog altijd van mij? Adam pakte de spirke gras uit zijn mond, tufte slechtjes en hij zit met een zucht. Was dat nou weer voor een vraag? Dan moet je wel Eva vergeten. Gisse zotte trien, hadden gij nog van mij. Van wie anders?